Welkom bij deze week. Maar de meest opvallende reportages van Omroep Friesland van de Oude Weken. Maar je moet onder oren de volgende onderwerpen. Tialf griept naast topsportlocatie Reedrieden. Blessures versteuren Tarrieding Sportclub Jereveen. En Scootjesielen 2013 is wel los. We gaan nog afwisseling dus Joert. En hier is eerst uw selectie uit het Nijs van deze week. Tialf had net de topsportlocatie thuis gekregen van het Reedriedersboen KNSB en sportkoepel NOC-NSF. De kar is vallen op het IJsdome in Almere. Van de morgen baat het besluit bekendmaken en voortendaligs kwamen er een soort reacties los. Binnen de KNSB is net Eltsen bliet mij, vooral bij het gewest Friesland is er onbegrip. De gemeente Jereveen en de provincie Ek die binnen teleurstelt. Als dit zeg maar bewaarheid wordt, dan is het een historische vergissing van de KNSB, NOC en NSF. Zij vervreemden zich van Friesland, ze vervreemden zich van Tialf, maar ze vervreemden zich nog veel meer van hun eigen achterban, hun eigen gewesten, hun eigen schaatsers. Ja, dat is heel zacht uitgedrukt. Ik heb best deze zwaar teleurgesteld. Mijn emotie ligt natuurlijk wel bij Tialf, maar ja, ik zie ook wel in dat ze gewoon kansen hebben laten liggen en dat anderen dat oppakken en er gewoon wel voor gaan. En ja, dat is spijtig. Waardeloos besluit van de KNSB. Wij begrijpen het ook net. Want de KNSB hier zelf, ik had twijfels bij de onderbouwing van IJsdome en Zoetermeer. Dat wij eindelijk verwachten dat de KNSB nou, ik weet niet zeker die keer hier. Het opportunisme van met name een ijsbaan, een ijsbaan in Almere. Daar zijn sommige partijen toch verleid. En dat het wat mij betreft heel wat rottigheid veroorzaakt. Ik kan me nog een advertentie in de Telegraaf herinneren. Was je helemaal voor Heerenveen? Ja, uiteindelijk was dat natuurlijk ook wel een beetje een 5 voor 12 actie, weet je. Het werd de provincie een beetje heet onder de voeten. En ja, misschien hadden ze wat eerder de samenwerking moeten zoeken. Ja, wat is er misgegaan? We hebben natuurlijk, en dat heb ik ook al vaker gezegd, lang getalmd met het concreet voorleggen van beslissingen aan de staten. Als wij 2 jaar geleden, laten we maar zo zeggen, 75 miljoen afond beschikbaar hadden gesteld en gezegd, we gaan ervoor, gaan met die banaan, dan waren we helemaal niet in die tender terechtgekomen. Ja, het zij zo, maar gedane zaken nemen geen keer. Let ik volsteer maar de opmerking dat ik in de oude Jerm de mouwen opstrookt hebben wollen van de provincie Friesland om daar een goede lobby georganiseerd te krijgen op die topsport trainingsprogramma's in Heerenveen. En dat is net gelukt. Het bestuur die heeft natuurlijk een hele grote verantwoordelijkheid in deze keuze. En die zullen zich onderbouwd verdedigen moeten kennen. Kennen ze dat net? Ja, dan zullen ze uiteraard daar ook nadenken moeten van wat betekent dit nou? Ik heb mij een opgeheven hoofd naar de ledenraad aan. Jouw verantwoording al onder de ledenraad en zij moeten bepalen wat de toekomst is van het bestuur binnen de KNSB. En de provincie en Tialf gaan nou in beroep in de variedige gunning en ze zijn alle rechtsmiddels in te zetten. Kijk de kritiek op de directie en bestuurders van Sportclub Jereveen. Nevens onderzoekers Vaassen en Koopmans gaat in 2006 al mis bij de Betelle voetbalclub. In haar rapport dat van de media gepresenteerd is, stiert dat de ambities en de salarissen te heegwest ha. Ik accepteerde bestuurders grutte verliezen. En doet Robert Veenstra in 2010 directeur waar, was er flink saneerd worden. Maar Veenstra kreeg zijn personeel net mij. De medewerkers zijn in kampen verdeeld. Het personeelsbeleid is grillig. Inschakeling van Hofman bedrijfsrecherche om de gang van de medewerkers te volgen, zegt veel over de relatie tussen Veenstra en het personeel. Er heerst een sfeer van intimidatie en angst. Hij schiet met name ernstig tekort in de omgang met de sponsoren en maakt zich schuldig aan onhoffelijk gedrag. De wijze waarop aan Riemer van der Velde is meegedeeld dat hij niet welkom was op de jaarlijkse scoutingstrip was niet fatsoenlijk. Financiële positie van Sportclub Heerenveen per medio 2013, dus heden, einde boekjaar 2012, is in orde. De vooruitzichten zijn minder florissant. De operationele begroting 2013-2014 toont een verlies van netto circa 4 miljoen. De teruglopende sponsorbijdragen zijn de Achilleshiel van Sportclub Heerenveen. Sportclub Heerenveen onderscheidt zich in zeer negatieve zin van de gemiddelde sponsoropbrengsten in de eredivisie. En voor het Abelense stadion op het Jereveen is verslagjouwer Roelof de Vries. Roelof de Vries, wat is het laatste nieuws in deze kwestie?
Nou, dat is niet kijk binnenkwam namelijk. Ik zie hier nog Jonken het Abelensterstadion, maar Anton Posma kwam kijkt al even naar Mita. Hij is een van de leden van het nou nog stichtingsbestuur. Nou, een van de adviezen is aftreden, stichtingsbestuur. Nou, zo hebben we dat nou ik oernaam. De afspraak wie ik dat het een bindend advies wijzen zou. Nou, ze gaan nou zijn, oké, daar geven wij mij akkoord. Wij treden aan. Ze gaan nou wel een afspraak maken te jaren met de burgemeester van Heerenveen. Die functioneerde. Het is maar als arbiter van dit onderzoek dat ze nou wel een demissionair stichtingsbestuur binnen. Dus dat ze voorlopig nog wel waarnemen. De kritiek in dat rapport dat vanmiddag gepresenteerd waren, Ja. zien er nog verrassende dingen in? Nou ja, aan de ene kant wel, aan de andere kant net. Want als je dat dan keihard jette, als in dit onderzoekscommissie van 21 pagina's in dit rapport staat, als je dat dan jette en staat op iets dan komt er dan toch nog wel wat harder aan. Wie wil een beetje de verwachting dat het draagvlak van de directieleden Joost de P. en technisch directeur Johan Hansma, dat er net meer wijzen zou. Dat is ik uitkwam. Dan willen ze ik gewoon hun vragen om aan te trainen als directieleden. Dat betekent net dat ze dus de club flitten matten, maar wel als directieleden. En verder ben het dan toch wel weer wat schokkende details die eigenlijk naar voren komen. Over bijgelijks de rie van commissarissen die dan toch zijn machtsblok vormden. Zijn mooi dat eens wel sissen. En ik hoor Robert Veenstra die een bedrag maken die had van 374.000 euro exclusief bonussen. En daarbij nog eens een keer onjoen dat hij onhoffelijk gedrag vertoonde. Ja, dat zijn pittige bewoordingen. Ja, naast de ontslag voor directie en bestuurders, wat binnen nog meer onbevellings die de twee onderzoekers doggen? Nou, er komt een nieuwe organisatie. Het gaat op de kop, om het zo maar te zeggen, die organisatie. De rie van commissarissen die verdwijnt. En er komt een heel nieuw systeem. Er is nu nog een stichtingsbestuur van 3 man. Dat wordt dan ongeveer 10. Dat moet wel een oneven aantal wijzen, dus zo'n Jochen of Olver wijzen. En dat moet draagvlak krijgen bij Elseningen. Dus er komt dus een democratisch systeem. Want er komen afgevaardigden van de sponsoren, van de zakenclub, van de vrijwilligers, van de supportersverenigingen. En die moeten dan alweer weer democratisch kiezen worden. Dus een soort van afvaardiging. En er zullen misschien nog wel rond te wijzen van de erevoorzitter Riemer van der Velde wordt daarbij zijn. Daarnaast wordt dan ik nog onjoen dat er een soort van bestuur bij komt. Maar een onafhankelijke chairman zou ze het dan nemen. Dus een nieuwe voorzitter, een boegbeeld. Daar komen dan 3 niet uitvoerende leden bij. Dat zijn dus mensen die als het ware de controle uitvieren. En dan dus 3 nieuwe directieleden op het gebied van het financiële, technische en op het commerciële vlak. Ronald de Vries, dank u wel. Met temperaturen boven de 30 graden wie het joert ook in Friesland de ontnota warmste dag van het jaar. Vanwege zoensgevaar, door de baan de zinnen, wil het Rijksinstituut voor Volkszoens dat mensen beschermende maatregels nemen en zo volle mogelijk binnenblijven. Ek Friesland ontvlecht de joert de verschroeiende warmte in stad en dorp en zocht verkoeling op strand en wetter. Eindelijk simmer in Friesland. Ja, heerlijk is dat. Tropisch. Tropisch. We hadden lang op wachtje maten. Nou, en we hebben het zin maar rekenen. Juni maand weer niks, deze maand kan het kapot. Met temperaturen van 30 graden en heger is zo'n 2006 deze simmer weer sprake van een echte hittegolf. Nevens Piet Paulusma moeten de officiële waarschuwings van het Rijksinstituut van Volkszoenens daarom serieus genomen worden. Je zit natuurlijk wel 3 dagen mooie temperaturen van om het bij de 30 of de boppen. En het wordt stadig gewoon ik zoeler. Het wordt echt zoelwaar. En dan wordt het vochtiger. Dan het toch meer mensen het benauwd en moet je erom tikken. Benamen Oude Rijn kan oerlijst van de warmte hebben. Ze worden misselijk en ziek en kleioerpien in de holle. Voor Oude Rijn te hoes naar Statenlaan in mijn naam reden om maatregels te nemen. Wij adviseren mensen om meer te drinken. We zorgen dat de glasjes vol staan bij wijze van. Ja, maar water hoor. Geen beer. Het dijstig werk op het land maar teruggaan. Boer Joekema van wie naam had 30 hectare poortierappels in de groen. Die het menu de warmte kennen. Ja, geen rappelwaar. Dus als het boven de 25 kan, dan wordt het voor die rappels te heet. Dan doen ze niks meer. Maar echt zwargen maakt het Joekema hem hoe de 25.000 hinnen op zijn bedrijf in wie naam. Als de hitte nog even terugzet, zouden die dat net oorlibje kennen. Zo'n tjeerd besproeit de scoredaken daarom met koud wetter. De temperatuur die begint wel op te rennen. We kunnen nou krijgen onder het alarm houden, zeg maar. Maar ongeveer 20 graden tot 24 kind wij zijn. En nu haast tot de 30 graden daar. En het is hoe 2 dagen maar weer afleveren, dus het hak zit wel vol. Dus ja, dus het is wel, dat is hier wel kritiek, ja.
Mensen die netwerk joegen, zie je daar een betere verkoeling onder het wetter. Maar de kwoltos vol. Watermeloen, banaan, blikje hertog Jan en een lekkere pakje SpongeBob. Alcohol mij ik net van het Rijksinstituut. Nee, maar we hebben mooi flesjes water. Ja, meer mooi helemaal niks meer, toch? Een paar reportages uit het Nijswindat van de Oranje Wieken. Zoek voor meer Nijs ekkers op je website omroepfriesland.nl. Tijd nou voor de sport. Blessures versteuren de tarrieding van Sportclub Heerenveen op het nieuwe seizoen. Sneun oefende de ploeg van Marco van Basten in het Belgische AA Gent. De trainer die graag speelje wilde in de sterkste opstelling, maar toch een behoorlijk aantal blessuregevallen kon dat net. Heerenveen had nog 2 weken voor de competitiestartje in AZ. Zijn AA Gent wil Marco van Basten dan ik graag zien hoe fier zijn ploeg is. Dat kan maar voor een pad. Want door blessures van onder oren Arnold Kruiswijk en Mitchell Dijks wat Van Basten aanpassingsdwaan. Dus helemaal ideaal is dat niet. Maar goed, er staat nog steeds een goed elftal. En we kunnen wel voor een groot deel kunnen we wel ervan uitgaan dat dit wel een beetje de spelers zijn waar we nu het meeste vertrouwen in hebben. Daar heeft Ramon Zomer net bij. Hij speelt het Wotje in Gent, maar alleen echt door de blessure van Kruiswijk. Een reserverol driegend en dat wilst hij vliegende seizoen nog begonnen als onvierder. Vraag is of hij 1 augustus nog bij Heerenveen speelt. Dat zien we dan op dat moment. Kijk, ik ben wel iemand die wil spelen, dus tuurlijk, dan zit ik niet met plezier hier. Maar goed, of ik dan weg wil, dat is het tweede, dat weet ik nog niet. Ik ben niet iemand die snel opgeeft, dus dan ga ik me eerst proberen terug te knokken, denk ik. Naast Kruiswijk en Dijks mist Heerenveen ook Eikrem, Papa, Oet, Rijtela en Vasli. Netjes stenen die waslist om blessures begint de ploeg van Marco van Basten knap. De eerste goede aanval na 10 minuten is voortendaliks bingo. Wildschut laat kleer voor Finn Bogerson en die maakt het de 1-0. Waoors als de topscutter van Vlinier is het eindstation. Maar een wichtige rol ook voor Sieg, maar de Paas en Jannik Wildschut die het oerzocht behoudt en kalm breed laat op Finn Bogerson. Na de goede beginfase zakt het niveau van Heerenveen waarom. AA Gent komt beter in de wedstrijd, krijgt kansen en Heerenveen had geluk als Yassine El Ghanassi de peel rekt. El Ghanassi vrienden seizoen nog op hierbasis bij Heerenveen. En in balbezit had Heerenveen het lastig. Er gaat een protte mis, er wordt een soort lange bal nieuw en keer op keer smiet dat neer oors op als balverlies. Daar moet de komende weken nog hut onwerken worden, want Van Basten is daar zichtbaar net tevreden over. Nou ja, er zijn natuurlijk heel veel punten altijd voor verbetering vatbaar. Dat was vandaag ook wel weer duidelijk. Maar aanvallend kan het nog wat frisser, opbouwend kan het misschien nog wat sneller. Maar ja, er zijn altijd dingen die voor verbetering vatbaar zijn. En helemaal als je natuurlijk 1-1 speelt. Want in de tweede helft incasseert Heerenveen de leaguemaker. Vrij trap El Ghanassi, Noordveld zit er bepaald net goed bij. En zak komt Gent op 1-1. En wat verder opvalt is het volle spul van de Belgen. Benamen Hakim Ziyech, architect van een protte aanval bij Heerenveen, moet het een paar keer flink ontjilden. Ik zei net wel, het was niet echt een vriendschappelijk wedstrijdje. Het ging er wel flink op en dat is alleen maar goed dat het in de voorbereiding wel zo is. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb daar geen probleem mee. Ik vind dat ten alle tijde mag je dat van je spelers vragen en tegelijkertijd moeten ze ook eisen dat ze zich normaal gedragen, dus niet reageren op. Nou, dat hebben ze denk ik goed gedaan. En wat dat betreft was het een goede wedstrijd. Heerenveen krijgt in de tweede helft nog kansen om te winnen. De beste is voor Finn Bogerson, maar hij faalt. 1-9 met Gent-keeper Pat. En ook in tweede instantie krijgt hij de bal net tussen de pijlen. Zo blijft Heerenveen teleurstellend op een 1-1 league spulstekkend in Gent. En had Marco van Basten nog 2 weken om zijn ploeg bij te sturen. Een van de reportages uit Poppenslag wie dat, het sportprogramma van Omroep Friesland. En meer sport is er ook op de radio in het weekend in Sneur in Friesland en Omroep Friesland Sport. Ik denk de eerste keer dat ik hier kom.
Echt weer. Ik ga nog nooit naar de scootjes, jongen. Maar ik ga hem wel even goed inlezen. En ik ga een encyclopedie verklaren, jongens, maar. En die man die heeft er ik wel door, dus... Ik kan wel 3 of 4 worden, dat is maar dan, en zelfs een vlaagjes van 4. Zeg maar. En maar hij zit heel tussen wat en wat eerst in. Ja. Als je een hele moeilijke route doet, dan zit net zo vol als jij in. Dit stukje nemen ze dan officieel naar 4 hier. Maar dat is gewoon Siederboorn nog. Ja. Dus, dat wordt een lang cruiserrek. We beginnen te horen, hè? Ja. Nou, als je zulke skiftige wien krijgt, zulke lietse rakjes, en je krijgt hem 1 keer verkeerd, dan ben je heel en achterop. Ja, dus dat kan goed gaan. Waar het jullie winnen gaat? Nou, ik denk, ik kijk er wel een uitspraak op aan. Jazeker, ja? Ik denk snets. Snets. Nou, dat verhaal die daar ook in, dat men dat kind heeft missen. En bolze 2 en grauw redden. Als zal de hele vrouw ik failliet gaan, het scootjeshilm blijft altijd bestaan. Goeien en welkom bij het allereerste scootjesjournaal van het jaar 2013. En dat komt vanzelfs vanuit Grauw. Ik zei het wel vanuit Grauw, maar het is bij Grauw. Hier op de vierde ier lezen we met us memmenskip de Batavier. Dat dus uitsturingen wij komen. Er zijn wat dingen oors, het zit er wat oors uit, maar er ben ik weer een hele hoop dingen hetzelfde. Want scootjesiel, dat verhoort het net zo volle. En hij is net meer op de radio, maar nog wel alle dagen bij Ustegos. Klaas, hij zal zijn analyses hoe de wedstrijden gaan hier bij de SKS-zielerij en aanstek bij de IFKS. Hij zit dus gewoon bij mij op het bankje. Verder hebben we een gast, Lodewijk Meter. Zij hebben een nijscootje. Huzum het een nijscootje. Joet waren ze weer viertjende. Hoe dat nou kan, maar zo'n nagelnijscootje, dat is de vraag. En Klaas, die het ex zijn eigen peteer. En dat doet hij Joet met Margje de Jong. Zij zit in de commissie van Grauw en alles daarover komen we aanst te weten in het scootjesjournaal. Maar dat werd het eens omgiet, daar beginnen we vanzelfs mee. En dat is het wedstrijdverslag. Ik jou het woord aan Elke Lok. Nou, de wedstrijdverslag kan heel simpel altijd in Grauw beginnen op hetzelfde plak. Dit is de man die hem al jongen had. Dit is ik een nieuwe skipper, tegen Klaas van der Meul. Die is omkeeper, opvolger op wat zijn. En ziet een meter op jou, die denkt ik van dat het misschien wel wat bibberig wezen kan. Wat je zo'n eerste dag. Nou, dat wie ik een lange sleep die te voortgaan. Bij de Halbersma-fabriek in Wij en dan de Pikmaroer en dan op de Wierde. En daar waren ze pas loslitten. Want de start moest nou wezen op de Wierde hier. Dat wie net oors, die start wie bij de PS3 dan naar Siederboorst, dan weer waarom naar de 10 heen en weer om het eiland heen en dan weer waarom. Die start, ja, dat weer wel heel frappant. Daar zit en dat show dit ben dus de onderste skippen en die zo'n joert dus ik de baas wezen. Ljouwert zit erbij, Lemmers zit erbij, Grauw zit erbij, Langwart zit erbij en die zo'n baas wezen. Maar waarom wie die nou baas? Er gebeurde eigenlijk iets heel vreemds in dit stuk van zaken. Want je die oren skippen, die konden hun eigenlijk dwingen zo lang mogelijk trotten varen naar die orenbootjes. Maar wat dienen ze? Ze gingen al in race. Ze waren benauwd voor de drukte. En dat betekent dat
die orenman helemaal terugkomen kennen zoen. En dat Lemmer en Grauw voorlopig en Langwaar, dat wie in de eerste skippen die het zwargen, dat ze goed in het klassement komen van deze Dijvenjoer. Is een mooie koeltje, een beetje meer als van een moon. Nou, je ziet de lemsters hier voorbij stoen binnen var iedereen losgang. En dan komt Ljouwert direct nog aan. Maar ja, dan moet Ljouwert weer op de Lemmer draaien. Het is altijd dan een beetje behind natuurlijk in Grauw. Want ik de wie die hiet wel wie die, maar sa wie die, nou ik weet net. Nou, de Lemmer is voorlopig baas, want daar moet dus Ljouwert op draaien. Hoe komt het dan met Langwaar? Nee, ik denk dat Langwaar er ik maar achterlangs met jij hebt. En die moet zelfs ik nog achter Ljouwert langs. Nou ja, ze ga je dan mij dat van te krijgen. Dat het alweer wat een griebus is, zeker in zijn eerste cruiserijtje. Want dan ga je deun achter elkaar langs en dan maak je paard wat ziekje. Een prachtig gezicht van de meesten dat die dat joggen. Maar het wie, en het eerste cruiserijk wie ik nog wel mooi, want dat wie een stuk of 5, 6 slagen stiert erin. Maar dan komen we dus bij de heugste tonnen. En dan komt Langwaar, is er aardig tussen Troscoot. En die komt onder bij de tonnen. Nee, dan gaat Lemmer Stroest er dan toch oerheen. En dan moet Langwaar voorlopig even belezen aan. Maar die zielen naar een mooi tweede plakje ta. Maar de lemsters liggen dus voorop. Nou, dat lijnen ze vorig jaar ik in Grauw. Zo'n ze het diskeer wel horen kennen. We zien er heel benijd naar. En Langwaar, de show zal dus even achterom. Van wat komt er achter u aan? Nou, een heule griebus. En dan zie je dat bij genamen de hele mannen die hier even deun achter wat zijn los. Maar, en dan var Zuidwest ook ergens parkeren om die tonnen te komen. Er waren geweldig zielde wie in Huldal eigenlijk geen ervaringen. En dat is op dat nauwe wetter dan toch wat te sissen. Nou, en dan krijg je dit prachtige gezicht. Hè? De hele vloot die gaat op wij naar de 10. Prachtig is dat. De eerste fjouwer is er wat uit, want Ljouwert scoorde ik nog gewoon. En Grauw kwam erbij. Ja, die fjouwer die lijn voorop. Grauw bezocht het even binnen terug te komen bij de Lemmer. Maar ja, Lemmer zit Jaap Jongsma achterop. Nou, die zwaait wel de deun bij de tontjes en de boordjes langs gaat. Dus die komt er echt net tussen. Grauw beziekert het. De Ljouwert beziekert het. En daarachter, ja, dat is werkelijk schitterend. Hoe die man al heeft bezocht om zo heug mogelijk daaruit te komen. Want daar weer al een griebers. En dan zou je dat snitst het altijd wat oors. Die gaat dan weer naar beneden. Die denkt van misschien heb ik daar wel wat meer loop, wat meer wien. Want die oren die komen er wat achter de bosjes te zitten waar de wien bij komt. Maar het weer dus een prachtige set. En dan kom je bij de 10. Ja, en dan moet er wat gebeuren. Snits hier heel tegen bij de boordjes langskomen. Die is dus wel van een ongeveer 12e plak opscoot naar een 4e plak. En Bol zit er vlak achter. En zij zoen dan dat gotje naar de voorsenta, de kopgroep om in Tour de France te spreken. Daar zoen er naar bij komen. De rest zoen daar net meer in slagje. En Pieter Meter had je wel wat nonchalant de handen in de boezen. Maar het wie daar ik in de 10 een beetje een drokte van je wel. Dus de eerste fjouwer die kwam er wel terug. Dat wie geen probleem. En Snits en Bol zit ik nog wel. Maar dan komt die oren. En die komen er scoren er al hier in elkaar. En ze willen al hier om het heugste. Want ze weten nou, je moet een goed plakje hebben. Want er zit net zo heel volle in deze route. Dus ziek je en verrotten om dat plakje. Nou, het ging al je deun bij elkaar los. De gieken bij elkaar boven deks. Maar net iemand had de zaag uit de roef hellen. Zodat het er al je nog bij zit. En hier zit Jelle Rijnga, Dirk-Jan Rijnga, die zei van zoek er nog tussen kennen. Zoek er nog voor de hele mannen om heug krijgen kennen. Nee, dat krijgt er net kleer. De lemsters liggen dus altijd naar voorop. De slag moest even om het eiland heen maken worden. En je ziet, er zit alweer aardig wien in. En dan komt Langwaar er al weer achteraan. En dan komt Grauw achteraan. Ja, dat lijkt het alweer nog mooi. Maar dan komen we op de I weer. En er zit de Lemmer daar, die draait daar bij die bosjes. En die oren, die zielen gewoon terug. Dat is Grauw. Grauw zielt gewoon terug, hard snijden, tonneta en Lemmer moet er achterlangs. Dat die met een heul eind achter Grauw los. En die moet ik nog achter Langwaar los. Dat wie de grote misser van de Lemmer. En Grauw komt dus het eerst om het tonnen. En hij eerder bleef mij die skipper Douwe Visser. Hij doet even de hand om heug. Jongens, wat mooi herraasde ik even nu. Helemaal clear, want hij leidt voor en hij weet wel, het is verschrikkelijk moeilijk om elkaar voorbij te komen. En Jaap Zwager die denkt aan het Langwaarder roer van, nou ja, dan maken we maar zien dat we een tweede plakje horen kennen. En dat is misschien wel mooi. Snits en Bols het bezachten wat naar voren te komen. Zie het elkaar ik mooi wat dwars. Snits zoe uiteindelijk dan toch nog op een 4e plakje rijtje. Maar Bols het bleef op het 6e plakje hingen. Want dat houdt Leeuwarden nog farm. Zijn broer ziet een meter. Mooi, prachtig. Het onderskip even zien is mooi in de potleed zetten. Nou, dan kan Pieter Mederik verder in deze race.
Maar kijk, in Grauw die zoeken alleen maar uitrennen. En die gaat op wij naar de finish. En de rest bleef ongeveer op hetzelfde plakje. Ze zitten daar achter, Langwar en de Lemmer. En een prachtige show voor het publiek. Als je dit zou joggen, de nummers 4 en 5 en dan komt de rest daar achterom. Nou ja, dit is Grauw alweer op wij naar de finish. Want die zou alleen maar de show vervol maken. En hij is verschrikkelijk blij. En ik, die man van Langwar, die hem nog zo bin verschrikkelijk blij. Maar de grote winnaar van Joert in Grauw op de Pekmar en de Widi, dat wie is Douwevisser van Grauw. Die in de slag, tweede route, zeg maar, tweede kruisrek. Die is toch bekende ton in één keer helje. Hè? Ja, die wind die skift even. Alleen maar die wil uit de wal waaien. Wij houden hem zo lang mogelijk bij die wal. En gelukkig, we kregen hem ook uit de wal. Dus toen de hartstikke heeg erheen. Maar dat vonden we helemaal net zo erg dat hem net helje kon. Want hij werd minder. Maar dan had die oren die achter ons lijn, die hebben volle jeder minder. Dus wij moesten maar een lies klappen. Die moesten volle grutte klappen. Dus dat vond ik helemaal niet erg. Wij zien het niet een goede skifting. Ja, en ze hebben een liedje uitje die met die tonnen. Ja, dat is een moment van ontlading, wist wel. Want Grauw is altijd een prachtwedstrijd, maar er zit wel druk op. En als dat dan zo slaagt en dan ik nog zo'n mooi handje voor, is wel lekker. Winnen op Thuiswetter, dat is vanzelfs geweldig. Grauw wint Joet, de eerste wedstrijd. Dan Langwar, maar Jaap Zwaga, de Lemmer wordt tredde. Snits vierde, Ljouwert, maar Centimeter vijfde. Bolzet eindigt op het zegde plak. De hele mannen op het zondeplak. Jennewoord wordt 8e. Drachten wordt 9e. Het Jereveen eindigt op het 10e plak. De Jouwer 11e. 12e de Zuidwesthoeken. Woord zijn met debutant teken Klaas van der Meulen 13e. En we wonen zo graag oors, maar 14e. En dat viert alweer het leukste en beste van Omroep Friesland van deze week. Na je week ben we er weer. On dan.